Dit is een wijngat. De namen zei je misschien helemaal niet, maar jertiets wienen ze onmisbaar. Nou, het komt erop del. Vroeger wie dit de Dik tot 1592. Daarna ben de polders hier kwam en toen kwam er weer een andere Dik omheen die dit hier weer beschermde. En dat was hele vruchtbare groen hier in de polders die de boeren graag broeken woonden om te verbouwen. Maar ja, die boeren moesten maar hinderen wijn oer de dik heen. Nou, dat was net heel handig. Dus die had toen op een bepaald moment vregen voor een troggang in de dik. En dat waren dan wijngatten. En dat betekende dan die wijngatten die konden dan bij heegwetter en storm konden ze dichtgezet worden met balken. Dus dat was het idee. Een troggang voor de hindere wijn. De wijngatten hebben een wichtige historische waarde, maar troch het vertutten driegen dat verlent te gaan. Met dank aan lokale initiatieven is no budget vrijmaken voor restauratie. Nou, wij vinden het wel belangrijk dat dit soort, het idee is dat het uiteindelijk toch een monument wordt en dat er naar je omsjongen wordt en dat het eigenlijk onderhouden wordt. En dat ook voor een stukje toerisme, dat zijn oude Zeediek en deze wijngatten, dat het zichtbaar blijft nog heel lang. Dat zou heel mooi zijn. En er zijn nog 2 boeren die maken er echt gebruik van voor hun werk, steeds maar om nog de polder in te komen. En de rest is meer, er zijn net meer boerkerijen die echt boerkje. Dus rijden die weer oorlogmeter breder. En zodat er een grotere teruggang is en zeker naar het kapot rijden. Jonken dat de orenwijngatten volslijn opknapt worden echt de hokjes die erbij staan ompakt. Die hokjes, ja, dat is wel de schenderijk, die komen om. Dat is stiel, maar dat is inmiddels ook meer dan 100, of weet ik hoe hard, meer dan 100 hier. Dus die hokjes weer helemaal opknapt, komen na je hokjes en de balken lezen er weer in. Dat is inderdaad het idee. Dat had er wel bij. Dwarsbelang IM hopen dat de onstaande gemeentelijke monumenten oer 3 jaar volslijn besteld binnen.